Tijd voor het weekoverzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Een week in Zeeland waarin de eerste vaccinatieprikken zijn gezet en niet iedereen blij is met het plan om van grote delen van Zeeland een nationaal park te maken. Kijk mee naar een overzicht van dag tot dag. Kunnen we dit jaar weer naar Vestrok, naar Constance of Grieps? Nu het vaccineren is begonnen, gloort er hoop. Maar tegelijkertijd blijft de onzekerheid groot. Als we deze zomer weer naar een festival willen, dan moeten de organisaties namelijk nu al met de voorbereidingen beginnen. Met alle financiële risico's van dien. Er zijn voorbereidingen begonnen. Grote evenementen hebben sowieso 7, 8, 9 tot 10 maanden tijd nodig om de vergunning te kunnen regelen, om alle plannen te kunnen bouwen, maar ook het creatieve deel in te kunnen vullen. Je kunt alles al vastleggen, alleen dan ga je ook verplichtingen aan. En daar ligt natuurlijk het pijnpunt. Als je nog niet weet of iets wel of niet door kan gaan, kun je dan al de leverancier van de toiletten bellen en zeggen, joh, ik heb 300 toiletten nodig. Dus het is meer van, zijn je leveranciers genegen om mee te denken in een systeem waarvan je zegt van, jij bent de leverancier, tof dat je er weer bent. Maar als het nou niet doorgaat, wat kunnen we dan afspreken waardoor de organisatie natuurlijk niet een enorme knauw krijgt. Bruno van der Hoek was de afgelopen jaren onder meer betrokken bij de herdenking van de Slag om de Schelde, Concert at Sea en Koningsdag. De laatste 10 maanden had hij het erg rustig. Hij hoopt dat dat dit jaar anders zal zijn en kijkt daarbij ook naar Den Haag. Ik denk dat het heel belangrijk is dat de overheid erkent dat cultuur meer is dan musea en bioscopen enzovoort. Het is een branche met 90.000 mensen, dat is niet niks. En zorgen voor een enorme economische impact in het hele land. Daar wordt veel over gelobbyd door de branche. Dat is inmiddels ook wel duidelijk, maar hoe ga je het invullen, dat is natuurlijk nog even de vraag. Van der Hoek ziet de aanpak van buurland Duitsland als goed voorbeeld. Daar heeft de overheid gezegd, ga aan de slag, huur die mensen in, leg je afspraken vast. Kan het gewoon doorgaan, business as usual. Kan het niet doorgaan vanwege corona, dan staan wij garant voor die aanloopkosten. En dat zou natuurlijk voor enorm veel organisaties, groot en klein, net dat stapje kunnen zijn dat ze gewoon vol positieve energie weer naar iets moois toe kunnen gaan werken. Of het zover in Nederland komt, is de vraag. Maar Van der Hoek blijft positief. Er is nu een vaccin wat nu uitgedeeld gaat worden. Dus voor mij is er nu wel, en denk ik voor de branche nu wel, een heel klein lichtpuntje aan het eind van de donkere tunnel. Geen sirene van het luchtalarm maandagmiddag om 12 uur op de eerste maandag van de maand. Nergens in Zeeland was de lange testtoon te horen. Het aansturen van de sirenepalen, er zit heel veel techniek achter, maar de uiteindelijke druk op de knop gebeurt door een centralist. En dus ja, menselijke fout, waardoor er een technisch alarm is afgegaan in plaats van de maandelijkse herkenbare sirenetest zoals iedereen die gewend is. Volgens de veiligheidsregio Zeeland is de sirene de eerste maandag van februari wel weer gewoon te horen. Vogelspotters konden hun geluk niet op. De kortbek zeekoet is gesignaleerd bij de Veerse Gaddam. De spotters kwamen van heinde en verre. Ik denk dat ze zelfs uit het buitenland komen. België, Duitsland. Wij komen uit Friesland. Waar komt u vandaan? Nee, ik oorspronkelijk uit Amsterdam, maar we zijn dit weekend of waren deze week hier in Zeeland. Wij zelf zagen de kortbek zeekoet net niet, maar dit is een foto. 8 jaar geleden is hij voor het laatst in ons land gespot. Het is natuurlijk hartstikke mooi als je zo'n, zeg maar, buitenlandse vogel toch in Nederland kan vinden. En dat is eigenlijk de kick weer, hè. Om witwaspraktijken en ondermijning door criminelen te voorkomen, moeten de regels voor het oprichten van een bedrijf worden aangescherpt. Daar is de gemeenteraad van Terneuzen het unaniem over eens. Tot nu toe golden strenge regels alleen voor horecabedrijven. Ondernemers die een vergunning aanvragen voor een nieuw bedrijf kunnen te maken krijgen met de wet Bibop. Hun antecedenten worden dan onder de loep genomen. De gemeente wil voorkomen dat het om criminelen gaat en schakelt het landelijk bureau Bibop in. Die onderzoeken of de nieuwe ondernemer een strafblad heeft en hoe de nieuwe zaak gefinancierd wordt. Dat gebeurt aan de hand van gegevens van de politie, Belastingdienst en het Openbaar Ministerie. Als blijkt dat het allemaal in orde is, kan de vergunning voor de nieuwe zaak worden afgegeven. De wet Bibop wordt dus alleen toegepast nu bij horecabedrijven, maar dit moet dus ook voor andere bedrijven gaan gelden. Het initiatief komt van het CDA in Terneuzen. Criminelen proberen natuurlijk op allerlei manieren geld te verdienen en activiteiten te ontplooien. Maar we zien steeds meer en ook zeker in de grote steden al langer, maar dat trekt nu ook langzaam deze kant op, dat ze ook bedrijven gebruiken
als dekmantel voor witwassen. Wat voor bedrijven moeten dan ook onderzocht worden? Ja, we willen dat het wordt uitgebreid omdat we zien sommige gemeenten benoemen hoogrisicobedrijven. Een plek als Tilburg heeft bijvoorbeeld gezien dat zaken zoals kapperszaken, belwinkels, massagesalons, die zijn gewoon fraudegevoelig. Maak je daarmee dat soort bedrijven niet meteen ook verdacht? We weten allemaal hoe hard die coronacrisis midden- en kleinbedrijf raakt. Ja, er zijn nu plekken waar iemand binnenstapt en die zegt, nou ga ik je een aanbod doen dat je niet kan weigeren. Dus het is ook gewoon bescherming. Als je die bibop hebt, als je die toets op crimineel geld doet, dan draai je het gewoon meteen de nek om. Dan snij je ze de pas af en dan bescherm je er ook ondernemers mee. Het ministerie van Volksgezondheid en de Landelijke Huisartsenvereniging gaan Zeeland extra ondersteunen om het huisartsentekort tegen te gaan. En de komende jaren veel nieuwe huisartsen nodig. We zien dat veel huisartsen met pensioen gaan. Veel huizen worden opgevolgd door 2 nieuwe huisartsen. De werkdruk in de eerste lijn neemt ook toe, dus er zijn er gewoon extra huisartsen nodig. Bovenop de normale vervanging. De extra steun moet vooral gaan naar het aantrekkelijker maken van praktijken en bundelen van krachten. Het kan zijn dat solistisch werkende huisartsen echt onder één dak gaan zitten en 1 praktijk gaan vormen. Dat is niet per se nodig. Huizen kunnen ook gewoon intensiever samenwerken. Dus losstaande praktijken blijven, maar wel samen de organisatie beter inrichten en op die manier zichzelf ontlasten. In de duinen bij Valkenisse is een 6 meter diepe illegale mijnschacht ontdekt. Een verstoring in het zand, te zien op luchtfoto's, verraadde de aanwezigheid van de schacht. Het gat is vermoedelijk gegraven door schatgravers die op zoek waren naar een ondergrondse bunker. Dit hele gebied is kort na de oorlog eigenlijk heel snel verzand geraakt. Dus alle spulletjes en zo die hier in de omgeving net na de oorlog lagen, die zouden hier nog kunnen liggen. Dus dat lokt natuurlijk schatgravers uit. Hoe professioneel het er misschien ook uitziet, het gat is levensgevaarlijk. Als jij hier met je hondje loopt en je zakt door die plaat heen en je valt naar beneden, dan gaat niemand jou vinden. Dus dat keuren wij natuurlijk de strengste af. En wij doen al moeite aan gemeentes, organisaties om zulke dingen open te graven en legaal. En dit zijn mensen die doen het illegaal. Dus ja, dat is niet de weg zoals het hoort. Het waterschap is verantwoordelijk voor het gebied en gaat het gat daarom binnenkort ook dichten. De eerste coronavaccinatie in Zeeland is woensdag gezet. Verpleegkundige Manon Riemens uit Terneuzen kreeg als eerste een prik in ziekenhuis Zorgzaam. Ik ben heel scherp. Ja, ik voel het niet eens. Ik doe reuze mee. Wel spannend. Het is bijna een historisch moment. Hè. Je zou dit moment van vaccinatie kunnen vergelijken met wat D-Day in de Tweede Wereldoorlog was. Hè. De landing in Normandië, de eerste keer dat we terugvechten. Dit is ook de eerste keer dat we terugvechten. We hebben altijd in de verdediging gezeten. We hebben patiënten verzorgd, we hebben patiënten beschermd. Maar nu gaan we echt het virus terugdringen. En dat is toch wel een heel grote gebeurtenis. Waarom wilde je gevaccineerd worden? Eerst twijfelde ik ook wel, maar ik denk dat heel veel mensen die twijfel hebben gehad. Maar uiteindelijk denk ik gewoon dat het heel belangrijk is om uiteindelijk weer een normaal leven te kunnen hebben. En ik denk dat dat toch is wat iedereen wil uiteindelijk. Vanmiddag arriveerde de eerste dosis vaccins bij de 2 Zeeuwse ziekenhuizen. Heel blij ben ik ermee. Dat je op maandagochtend hoort van dat je mag gaan bestellen en dat je dan op woensdagmiddag al de vaccins in huis hebt. Dat is echt geweldig. Het aantal vaccins is net niet voldoende om alle verpleegkundigen en artsen van de spoedeisende hulp, de IC, de coronaverpleegafdelingen en de ambulancedienst te vaccineren. Zo'n 500 vaccins zijn nodig. 418 vaccins zijn geleverd. Is dit een mooi moment voor u? Het is een geweldig moment. Iedereen zit hier in heel Nederland enorm op te wachten. Je hoort overal in andere landen dat mensen al gevaccineerd worden. En ik denk dat de medewerkers in de zorg die echt zich het laplazers werken, dat die het heel erg verdiend hebben. We moeten natuurlijk het doen met hetgene wat aangeleverd wordt. En er moet goed gekeken worden welke mensen we eerst gaan vaccineren. Dat zijn diegenen die de meeste blootstelling hebben, die het meest in contact komen met de COVID-patiënten, met de coronapatiënten. Meer dan 100 Zeeuwen zijn gedupeerd door de toeslagenaffaire, blijkt uit gegevens van de Belastingdienst. Het gaat om precies te zijn om 109 Zeeuwse gedupeerden. In de toeslagenaffaire zijn duizenden mensen ten onrechte aangemerkt als fraudeur. Ze moesten duizenden euro's terugbetalen en raakten daardoor in grote problemen. In Zeeland komen de meeste gedupeerden uit de gemeente Vlissingen en daarna volgen Middelburg en Tolen. Het kabinet heeft besloten alle slachtoffers 30.000 euro te geven.
Dat de Zeeuwse natuur bijzonder is, daar valt niet over te twisten, lijkt het. Toch zijn de 3 grootste partijen in Provinciale Staten bezorgd dat Zeeland straks alleen nog maar als natuurgebied bestempeld gaat worden en er geen ruimte meer is voor bijvoorbeeld industrie en landbouw. Want Zeeland moet niet alleen onderdelen worden van het Geopark Schelde-Delta, maar er ligt nu ook weer een nieuw natuurplan. Delen van Zeeland gaan deel uitmaken van het Nationaal Landschapspark Zuidwestelijke Delta. Althans, dat wil een commissie onder leiding van Pieter van Vollenhoven. Zoals het er nu uitziet en zoals ik het allemaal gelezen heb, vind ik dit geen goed idee. Ik zie nu de rapportage eigenlijk een beetje oude wijn in nieuwe zakken. De natuur komt centraal te staan in de Zeeuwse gebieden van het Nationaal Park. We hebben niet alleen natuur, gelukkig hebben we mooie natuur, maar we hebben ook de industrie waar we onze centjes moeten verdienen. We hebben landbouw en visserij. En als ik het plan van de meneer Van Vollenhoven zie, dan zie ik daar toch een heleboel zaken in het gedrang komen. En dan is er nog dat andere park, het Geopark Schelde-Delta, waar heel Zeeland deel van uit gaat maken. Wordt het niet wat veel? Ik denk dat we op moeten passen dat we geen overkill moeten hebben. We moeten nog wel door de bomen het bos blijven zien. Dus dat er misschien een bepaalde status komt en dat iedereen naar ons gebied kijkt, prima. Maar ik vind dat we op moeten passen dat we niet te veel. Dus 1 keurmerk vind ik genoeg. We kunnen in Zeeland niet allemaal parkwachter worden. We hebben ook onze andere takken waar we onze centen in moeten verdienen. En dit gaat wat ons betreft te ver. Volgens de commissie moet een zogeheten beheerautoriteit het voor het zeggen krijgen in het Nationale Park. Nou, ik vind dat een heel slecht idee. Er wordt al heel veel gedaan in Zeeland. Je ziet dat de landbouwers bezig zijn. We hebben contacten. We zijn natuurlijk een kleine provincie, korte lijnen. Dus er wordt heel veel wordt er al gedaan. Ik ga liever van bottom-up werken dan dat er een autoriteit komt die gaat zeggen van dat en dat moet je gaan doen. We zijn zelf in staat om de provincie te besturen. Daar hebben we geen beheersautoriteit voor nodig. Een aantal jaar geleden is het natuurbeleid gedecentraliseerd aan de provincies. Het werd ons toevertrouwd. We bouwen nu ook nationaal, maar ook in Zeeland aan het natuurnetwerk. En mijn advies is, maak dat eerst eens even af voordat je met nieuwe vergezichten komt. Het plan om van delen van Zeeland een soort natuurreservaat te maken valt slecht bij veel Zeeuwse politici. Niet alleen bij het CDA en de VVD, ook coalitiepartij SGP heeft zo haar bedenkingen. En de verwachting is dat meer Zeeuwse politieke partijen het niet zien zitten. Misschien dat het plan daarom een stille dood sterft in een Haagse bureaula. Zonnepanelen leveren het meeste op in Zeeland. Dat blijkt uit onderzoek van de Universiteit Utrecht. Zeeland heeft veel zonuren en een verkoelende zeebries. En dat laatste zorgt ervoor dat de panelen niet te heet worden en meer stroom kunnen opwekken. Maak van Vlissingen en Middelburg één grote stad van 100.000 inwoners. Zo raak je je imago van plattelandsprovincie kwijt en wordt Zeeland aantrekkelijk voor studenten en bijvoorbeeld ook voor mensen vanuit de Randstad die hier naartoe willen verhuizen. De aanbeveling komt van Bernard Wientjes, die het compensatiepakket voor de gemiste marinierskazerne voor Zeeland uitonderhandelde. Wientjes wil eenheid in Zeeland. Iedereen heeft wel een mening en iedereen is bezig en dat verlamt soms processen. Dus beveelt Wientjes een betere samenwerking aan tussen de Zeeuwse gemeentes en in het bijzonder tussen Middelburg en Vlissingen. In het rapport schrijft hij: met iets meer afstand mag je Vlissingen en Middelburg zien als de twee-eiige tweelingstad van Zeeland. Samen vormen ze het stedelijk economisch hart van Zeeland. Eigenlijk pleit Wientjes dus voor het afstoffen van het plan om van Middelburg en Vlissingen een stadsgewest te maken. Om als grote stad een vuist te kunnen maken tegen Den Haag en aantrekkelijk te zijn voor mensen buiten de provincie, die hier eigenlijk alleen willen komen als er een echte grote stad is. Maar of dat een goed plan is, wordt in Zeeland betwijfeld. Eigenlijk is er weinig bewijs dat grotere gemeentes slagvaardiger zijn en beter functioneren. Dus ik zou zeker niet ervoor zijn dat Vlissingen en Middelburg als gemeentes zouden fuseren. Eerdere pogingen voor een stadsgewest rond de eeuwwisseling leverden een gezamenlijk zwembad, sportvelden en een stadsgewestelijke brandweer op. Maar daar stokte het. Want sindsdien kibbelen de gemeentes over bebouwing aan elkaars grenzen en klonk er Vlissings gemopper op de huisvesting van de HZ in Middelburg. En de gezamenlijke gemeenteraad krijgt ook niet de handen op elkaar. Daarvan zeggen wij als SGP gelijk nee tegen, want een herindeling is toch zeker weer de burger op afstand zetten. En wij zijn van mening dat de gemeentepolitiek
zo dicht mogelijk bij de burger moet blijven. Want een Vlissingen is natuurlijk geen Middelburger en een Middelburger is geen Vlissingen. Dus herindeling moeten we heel voorzichtig mee zijn. Ik denk het eerste wat je dan meteen gaat zien is dat er nieuwe lokale partijen gaan ontstaan. Wat je nu eigenlijk ook al in Vlissingen ziet, hè, partij Soeburg-Rittem. Nou, dat krijg je dan opnieuw. Dan krijg je dus een lijst Middelburg en een lijst Vlissingen. Het lijkt mij een heel slecht plan. Op straat is er een genuanceerd beeld te zien. Ik ben niet zo voor samenwerking met Middelburg. Want Middelburg die zit ook in de financiële problemen. Lijkt mij een goed idee. Ik denk dat dat altijd, dat dat alleen maar positief kan werken. Ik denk dat helemaal samen gaan geen goed plan is. Ik denk dat het wel een goed idee is, want dan sta je toch wat sterker naar het grote Den Haag. En daar sluit oud-raadslid Heerders zich schoorvoetend bij aan. Je bent sterker dat je heel uitgebreide bewonersaantal hebt dan hij met 45.000 en 50.000 apart zit. De Middelburgse SGP ziet meer in een intensievere samenwerking, ook met Veren. Dat kan ieder voor zich in zijn eigen gemeente blijven, maar wel inzetten met z'n allen op samenwerking. Dus ondanks de adviezen van Wientjes om samen het zeil te hijsen, lijken Middelburg en Vlissingen vooralsnog zoveel mogelijk hun eigen koers te willen varen. De gemeente Vlissingen wil woningen bouwen voor 1000 arbeidsmigranten. En daarvoor zijn 3 locaties gekozen in Vlissingen en Oost-Soeburg. Volgens de gemeente is het nu slecht gesteld met de huisvesting van de buitenlandse arbeiders. Je ziet dat ze soms met te veel mensen in een huis zitten. En soms is er helemaal geen woonruimte beschikbaar. En dan slapen ze bijvoorbeeld tijdelijk buiten. Nou, dat zijn echt situaties waar we vanaf willen. Op de 3 locaties moeten volwaardige appartementen komen, waar iedereen een eigen kamer heeft. Dat is echt een van de eisen die we met elkaar gesteld hebben. En sommigen zullen voorzieningen als keuken en badkamer met elkaar moeten delen. Maar ook qua woonruimte is er voldoende, ook voor mensen, ook in deze tijd met corona, om afstand van elkaar te kunnen bewaren. Er komt ook 24 uur per dag bewaking om overlast te voorkomen. De plannen worden nog besproken met omwonenden. En naar verwachting is het eerste complex volgend jaar klaar. Alle 8 verdachten in de Portunuszaak blijven langer vastzitten. De mannen worden verdacht van betrokkenheid bij cocaïnesmokkel in de Zeeuwse havens. Vrijdag stonden ze voor de rechter tijdens een voorbereidende proforma-zitting. De meeste verdachten zitten al maanden vast en willen naar huis, totdat hun zaak echt voor de rechter komt. Maar de rechtbank in Breda geeft daar geen toestemming voor, vanwege de ernst van de feiten. De politie roept ondertussen op verschillende websites mensen op signalen van cocaïnesmokkel in de Zeeuwse havens te melden, desnoods anoniem. Er zijn in deze tijd soms creatieve oplossingen nodig voor thuiswerkers met kinderen. In Vlissingen geven ouders bij Tourbeurt les, zodat andere ouders die dag de handen vrij hebben. Wij zijn schooltje aan het doen bij Loes thuis. En wij hebben nu bij elkaar school. De minischool bevalt de meiden goed. Ja, het is veel leuker om vriendinnen bij je te hebben. En dan vind ik het leuk om dat mama les geeft, mijn mama. Ook de ouders zien het als een uitkomst. Ik vind het gewoon treurig voor de kinderen dat ze niet naar school mogen. Het is eigenlijk een oplossing voordat kinderen elkaar toch nog een beetje kunnen zien. En met deze minischool besluiten we het weekoverzicht van het Zeeuwse nieuws. Kijk voor het laatste nieuws in Zeeland altijd op onze site of op de Omroep Zeeland app voor mobiel of tablet. Fijne avond voor nu nog en graag tot morgen.